RTV NOF. Zomerradio. Zomerradio. Ik sta hier nou dus echt bij de setringen, dus bij de setdressuurringen achter me. Ik sta niet midden dus tussen het hoofdveld en de dressuurbaan 9. En de baan werkt nog best in je op heeft en daar ga ik zelf, ja wat soort bij de pak een beetje 3 hier. En Lien ga ik je nou mij dienen. Nee. Ik in het set. Ja, en het is te gek om op zo'n mooi concours. Hier op het Tomhoespark, dat is natuurlijk echt het plak waar het eigenlijk het concours van Dokkum thuisjet. Ja. En dat is te gek om daar nou te wijzen als verslagjouwer zeven. Dus het is hier aan de andere kant van het verhaal. Maar toen we heen gingen, het is hier een beetje weer, maar het is hier ook gezellig. Je is van alles te doen. Ponyrieten van de baan, een zweef. Je staan al je standjes, je nice me. Het is echt leuk, de mensen die vernuzen hun je goed. Niets is de prijsuitreiking west in de hoofdbaan. Nu staat er een categorie bij. En nu zit je in Bimi, een hele jonge knaap, Jelle Cornelis. Goedemiddag. Goedemiddag. En toen kwam dus toen er op de ween en ik zag dus toen een hele mooie medaille omhast en een lintje op het borst. Vertel me eens even, wij hadden dat om verzinnen? Ponykeuring. Ponykeuring. En wanneer wie dat? Van de morgen? Ja. En hoe ging je dat? Ja, een beetje minder dan ik verwacht hier. Minder dan ze verwacht hier. Dat wat dan? Wat ging er mis? Hij zit een hele goeie bij je zien. En hij was wat oud, hij is al 16 jaar. En Ja? wie zo is, die wordt weer 4 jaar. En nog ging van het tretje. Ja? En hij was oud en dan krijgen ze bobbels bij de kont en dat ging ze jongen. En toen hij weer wel mooi voorbedacht en al, maar hij hiet net meer. Nee, en dan was hem zelf ook verbracht? Ja. En dat is dat vaker? Ja, dus altijd. Als een goede conditie dan, want dan mag ze hem wel bijhouden kennen, hè Annette? Ja, ja. Weet je wat, hoef je hem voest net oefenen, zo'n goede conditie. Ja, dus altijd. Toen is dat dit. Wat is dat mooi. En hij je mee hier in de stus? Ja, Ja. 2 KWPN'ers, Ja. 4 Shetlanders en de Wels. Maar dat is heel wat. En riest er zelf ook op of dat is toch alleen maar het van brengen? We brengen een reden dat wij gewoon, maar net vol, mijn zusje meer. Een zusje meer. En is die hier toevallig rek? En doe hij riest of doe hij zelf ook een pony? Ja. En doe hij die ook mij in of goes die ook mij doen? Nee, ik ga hem net mooi en mijn broer gaat maar de pony mooi in. Oké, en wordt die net voor mij doen? Ja, wel. En dat is dressuur of springen? Allebei voor wat. Allebei. En wat was nou het lefste? Hoe zie je hier? Waar was het in? Wist het dan net? Nee, wist het net? Waarom bij de hinders? Ja. Waarom bij de hinders? Nou leuk. Nou, dus dit is eigenlijk de jeugd die de toekomst had. Je van het concours in Dokkum natuurlijk. Je maar wat alweer van haar. Ik wil je bedanken en nog een heel soort succes wensen. Jou mijn high five? Ja? Ik een high five? Bedankt. En je bent hier heel duidelijk wat te vinden, dacht ik, of net? Ja, ja. Ja, daar ben ik nog. We gaan even verder op ziek. Leuk dat je met je praten mocht. Goeiedag. Meneer. Wat is jouw naam? Woudstra. Woudstra. En wat doe je, Joord, bij het concours? Even zien. Even zien. Ben je vaker geweest? Alle jaren zou wat een beetje kunnen. Altijd? Vanaf het begin tot eind? Oh nee, dat denk ik wel nog net, maar ik kom hier wel vaak. En wat vind je het mooiste hier van het concours? Friesen, hè? De Friese hinders. Ik vind de WPN dus ook mooi, hè? Dat maakt wel even zin hier, hè? Ja, nee, ons gaan we spelen. Ja, maar dat is ik van de radio nodig. Dus nou, jij zegt, hè, dat mag ik geen spul gaan. Nee, zo. Nee. En hij je zelf ook hinders? Doe je zelf iets met hinders? Nou, nee. Hij wat met hinders dienen? We hebben ook mijn hinders die, maar nou net meer. Nee? Nee, we vakken dan een beetje. Ja? Ja, Dus wat merries tegen? Of, wat met die, ja. ja. En hoe gaat dat? Goed, er was er wat een goede tussen? Nou, sjalen, hè? Ja? Sjalen, hè? Sjana. Dek hierst. Ja, tuurlijk. Tuurlijk. Zit ik zie ineens Gerrit Mond, had ik zo net eens in de gaten. Maar komt er wat petje op had, zo net? Misschien wel. Misschien wel. Dan ben ik... We gaan even verder, morgen even met praten mocht. Ja, ontzettend, hé. Goedendag, meneer Pienakker, meneer Ale Bos van Minheid. En hier naast me is direct een heel goede ruiter. Wat is jouw naam? Onder de Vries. Orne de Vries. En dat Orne de Vries, hoe had ik mij? Ja, kijk mij die in. Ja, had ik mij. Hoe is het gaan? Op zich wel hartstikke goed. Ik heb geen prijzen, maar verschillende rondjes geen 0. Dus wie een hartstikke tevreden hoor. Ja. Hartstikke tevreden. Ja, want Orne zit meestal won in de Vries en dat gaat altijd best, of net? Ja, in de regel gaat het wel knap, ja. Maar Ja. je wordt iets minder gelukkig wat de prijzen betreft, maar wordt zeer tevreden. Wordt zeer tevreden. Ja. Ben ik nog. En je naast me, Paul Pienakker. Jouw zoon Johannes had ik mij die in Joord. En die komt samen in weg. Die verschijnt je weg in de ring? Of, Hij moet straks nog even in het ZZ. in het ZZ. En even van de meesten tussen, want ZZ, hoe heeg is dat ongeveer? Dat is 1,35. Dus in je 24, dus die springen hier in je 24 in. Hè. En Johannes die had meer beneden, die riet nog professioneel is er nou bezig. Hannes is professioneel, ja. Die werkt bij Team Nijhoff in Geesten. In Geesteren. En is Johannes hier toevallig in de buurt? Hij liep hier correct achterbij. Goeie, medie, hoe is het? Alles goed, ja. Mooi. Hoe is het gaan, Joert? Ja, het ging op zich heel goed. Ik had vanmorgen in de set een jong paard mee.
Sprong heel goed, foutloos. En ik had vanmiddag nog een rondje ZZ. Vanmiddag en dan de Siltheven. Als er nog toch? Ik heb er zin in. Als er nog dan best. Kent u mooi op elkaar zitten in Dokkum? Ben je Ja. vaker geweest in het concours? Ja, dit is nu mijn derde keer, denk ik. En het gaat elk jaar beter. Dus. Mooi, mooi. Even zien, want je staat een paar hele mooie vrouwen hier. Even zien, ik zal het even zien, een paar hele mooie rokken. Ik tik je gewoon in op het schouder. Goedemiddag mevrouw. Zou je wat vragen stellen aan mij? Ja, ja. Ja? Wat is jouw naam? Nadia. Naria. Wat zie je er mooi uit? Kan je me wat over vertellen? Ik zie dat jou een gouden jerry is er op een honger om het zo maar te zeggen. Ja. En dat budget wel aardig was. Hé, of net? Ja, ja. Jou bent van, hoe zit het ongeveer? Hoe rik ben je in de kleren? Laat ik het zo maar. Nou, ik heb van mijn baas mooi ik al zo. Oké, oké. Ja, dat geluk hek. Ja, de kleren die deze mooie mevrouw aan had. Zou je me wat over vertellen kunnen? Ik zie een gouden jerry is er. Van hoe hege stand is deze mevrouw die het nijs mistiert? Ze wie van hele hege stand. Waardoor je een vol jerryzer hebt, een keer omdraaien. Dan wie het wat, een riekere boer. En als je Het is van goud, ja? Ja, dit is goud. En als het een heel jerryzer weer, dan wie het wat minder rieke boer. Mooi. En de jurk, waar komt het wij? Waar het precies waar hij komt, weet ik niet. Maar hij is van eigen, maar het stamt onder bij 1860. 1860. Ja, en er is nog speciaals met de kousen of met de squon? Of ken je dat echt nog iets Ja, vertellen? dus ja, deze past je natuurlijk ook prachtig mooi bij het kostuum. Je hebt verschillende een mooie gesp. Met de bruiden of heek de sokken wezen. Wiet. Om te maken, ja, leuk, leuk. Nou, tipdoek en skelkje. Het mooie zo'n skelkje wezen, maar het mooie wel cider wezen. Het is maar krek wat we erbij combineren. Ja. Mijn compliment, het ziet er heel mooi uit. Wie gaan we verder? Goeiedag. Goeiedag. Maar waar ga ik het genoegen? Wat is jouw naam? Mag ik het nog steeds zeggen? Ben je dat wat? Zeg maar even. Ilke Brouwer. Ilke Brouwer. Goeie meneer Brouwer. Wat brengt jou hier bij het concours in Dokkum? Hier, nog ten willen. Nog ten willen. Ja. En waar komen jou bij? Hier, ik u dan. Ik u Dokkum bij. Oorspronkelijk van Eersterum. Van Eersterum. Ja. En hij is zelf ook kinders. Want jouw naam komt wel bekend, ja. Hoorn. Hoorn. Ja. Ik ben nog een jongen 80. 89 hier. Maar mooi dat je nog binnen. Hé, wat is je? Dat is te gek, of net? En hij je zelf ook gestart? Hij je meiden op concours? Nee, dat net. Dat net? Nee. Wat voor slag in zien, joh? Met bovenlanders. Oké. En daar had ik die had ik al 3 jaar gekocht. Ja? En toen zei die koopman, ik weet net wat er wat in zit. Nee. Maar hij kan erachtig wijzen. Ja. Maar dan wordt het net bediend. Nee. Nou, op de avontuur had ik hem gekocht. Ja. En dan kwam ik een mooie merrieval uit. Mooie merrieval uit. En daar had ik later 5 merrievallen bij van. 4 merrievallen en 1 hies te vallen. Ja, te gek. Heel mooi. Leuk. Dank u wel. Nog een hele goede middag hier. Goeie, gaan we nog wat zien? Ja, ken het nog? Ja, dat zeker. Ja, nog één, nog eentje. Ik mag je nog wat vragen stellen. Maar waar ga ik nog? Goedemiddag. 3 zekerbaar. 3 zekerbaar. En wat brengt jou hier in Dokkum? Nou, het gebeuren wat je reed, dat vind ik mooi om er even uit te zien. Ja. En je had ook nog eens even een praatje met verschillende mensen en dat is echt mooi. Dat zul je nog wel, hè? Ja. Ja. En hij zit hier zelf ook in de hinders? Nee. Nee, ik ben belangstellende en ik ben wat liefhebber, maar meer belangstellende dan als liefhebber. En waar kom je bij? Uit Dokkum. Ik uit Dokkum bij. Ja, en je kom je uit Oudwoord. Uit Oudwoord. Maar je kom je bijna elke keer uit mij zit. Ja. En wat vind je het mooiste van het hele evenement? Wat vind je nou het mooiste? Dit. Dit, de Frieske hinders. En de Frieske en de Heknies. Ja, die Wieniskus. Ja, dat zeg ik te gek uit. Heknies, ja, dat ben een soort van de mensen die weten wat een heknie is. Het zijn hele mooie, felle ponies, zeg ik altijd. En die smiedt het borst eruit en dan zetten de sok en dat is geweldig om naar te zien. En kreeg je nou ook piekenvel van, of net? Nee. Nee, dat had je net? Nee. Zo, ik kom op mijn leeftijd, dat piekenvel is wat door. Had je dat wel horen van de hinders, zou je dat zeggen? Jawel, maar dat is wat door. Dat is weg. Ja, dat is weg. Ja, inderdaad. Dat werkt wel. Dank u wel, nog een hele goede media. RTV NOF, Zomerradio. Zomerradio.